Goejoen, welkom bij deze hele speciale aflevering van Beansport Ien op Ien. De vrouwtitel, de Europese titel. Hij haalde zelfs de allereerste Olympische medaille op de Olympische Spelen van een Nederlander op het onderdeel shorttrack. Sjenky Knecht. Maar ja, wat weten we nou eigenlijk van deze cowboy van Bantegeer? Hij kan nou aan zijn elk moment onrieten komen. Maar dit is eerst eventjes wat je witte matten van Sjenky Knecht. Sjenky Knecht is 26 jaar en hikke en tijn in Bantegeer. Daar ben het er nog heel tijd, maar zijn ouders, vriendinnen Fenna en haar dochterke Mirte. Op 9-jarige leeftijd begint Sjenky met reetrieden. Doet er dus een training maar de shorttrackers maat wel mocht, wie er voortendaags verkocht. Costa Paltawets ontdekt Sjenky in 2000 en 9 jaar later in 2009 maakt hij zijn debuut op het EK Shorttrack. Sjenky is een echte winnaar en dan docht er ook wel eens wat dat er letter misschien wel spijt van krijgt. Je kent de regels er niet aan. Dat ligt al voor het koppelen. Godverdomme. Hey, als je voor het koppelen valt, moet je terugvliegen. Wat gebeurt er daarna? Moet ik het boekje voor je bijhalen? Kan je het wel lezen? Maar we kennen Sjenky vanzelf benam van zijn geweldige sportieve prestaties. Hij werd Europees kampioen, wereldkampioen en helle de eerste Nederlandse shorttrack medaille op de Olympische Spelen. Ek de mooiste prijs, Frieske sportman van het jaar, is zo'n februari in zijn bezit. Ja, het is prachtig waar. En ja, dan met de capero, hè. Mij de cabriolet. Sjenky Knecht. Dag Sjenky. Wat dacht, het is prachtig waar. Ik kom met de cabrio. Ja, precies. Ja, toch? Ja, nee, zeker. Hoe is het? Ja, goed, jij? Wat voor auto is dit? Dit is een Honda S2000. Ja. En is dat een hele speciale, bijzondere auto? Nou, daar ben er net heel vol van. Dit is, Hoe volle ben je ervan? Nou, dat weet ik zo net, maar dit is die motor die hierin zit, dat is een atmosferische motor met 240 pk en een dikkere motor is binnen eigenlijk net, een 12 liter. Nee, dus ja. hoe het jitter? Nou, Het mooie alleen net. Dat heb ik allemaal net proberen, maar volgens de boekjes om en bij 250. Ongeveer 250. Ja. En dan ben je echt een knutselaar, hè? Want dat is eigenlijk een beetje die hobby, hè? Knutselen aan auto's. Dan doe je de motorkap al even niepen. Van, wat heeft je al hier ondien? Nou, de motor weer stikken. Ja. En dus de motor is helemaal lupen geweest. Er zit overal naar je lagen zien en zodat hij in principe weer goed en alles is weer goed door naar jou stelt. Zodat hij weer piek van je rent. Ja. En dit is die hobby? Dit is mijn hobby, ja. Dit vind je toch leuk? Als je net ontrieden bent, dan vind je dit mooi? Ja, voor de vrije tijd, hè? Ja. Ja. En waar heeft het al geleerd dan? Wat voor opleiding heeft u dan die? Nou, ik ben een opleiding in fijnmetaal, draaien en freeswerk en zo. En het sleutelding, ja, dat heb ik van mijn heid geleerd. En ja, dat doen we dan een hele soort met je beiden. Maar ja, vroeger gewoon heel goed opletten. En ja, zo dan ook hebben we het al zelf. En dat past uiteindelijk maar op één manier, hè? De goede manier? Ja, precies. En dat doe je bij hem in de garage? Ja, ja. En deze auto is nou echt de Cape? Hij is ik de Cape, ja. Die zit gewoon op Marktplaats? Hij zit gewoon op Marktplaats, ja. Ja? Ja. En dan zit er gewoon een telefoonnummer, Sjenky, en dan zit een telefoonnummer eronder en dat is die telefoonnummer? Zeker. Dat maakt het eigenlijk net uit. Dat Nee, mensen nee, gewoon dat ze die telefoonnummer gewoon weten. Ja, we maken het op zich net zoveel uit, nee. Nee? Nee. Dus elke nier die kan gewoon op Marktplaats zien waar die telefoonnummer is? Ja, uiteindelijk wel, ja. En wat is een hele bijzondere Honda S2000 nou opleveren? Ja, 14.000 euro. Is dat heeg inzet of beginnen we dan leeg? Dat is gewoon de normale prijs. Normale prijs, Ja. 14.000 euro. Ja. Zullen we zien dat we nooit deze aflevering, na deze uitzending, zullen we zien dat die dan verkocht is? Ja. Wat denk je zelf? Nou, dat weet je net, hè? Hij zit ik nog maar 2 dagen te geven, dus... Oh, hij is nog maar krijg leer. Hij is nog maar krijg weer, ja. Want hoe lang heeft er rond hier dan om dit al van me te krijgen? Nou, in totaal waarschijnlijk een kwartier, misschien een week. Motor helemaal lukken en dan alles goed nice, jong. Ja, ik denk uiteindelijk een week. Oké. En daar heeft ik die eigen BV, hè? Ja. Sjenky Custom Parts. Ja. Maar dat heeft niks met auto's te krijgen? Dat heeft niks met auto's te krijgen, dat is allemaal op maat maken onderdelen voor de schaatsport. Vooral voor het rijden? Ja, vooral voor de reden, ja. Oké. Kunnen we even naar Sjen? Jongens, staat op maar. Het jouw denk ik een soort van rust, hè? Als je alle dagen met schaatsen bezig bent, dat ben je uiteindelijk ik. En nou ja, als ik dan thuis ben, dan kan ik het toch even zo goed als loslaten. Dat vind ik altijd wel fijn. Dit wordt een rondingmeter. De klokjes binnen dan net.
was ik al een aantal weken op. Maar in principe kennen we de ronding van de schaatsen met meer en de kromming. Dan moeten we nog even 2 magnetjes zien en dan komt er een klokje in. Die heb ik samen met de materiaalman hebben die betocht. En dat werkt gewoon hartstikke goed. Ze binden wel, ja, dat is in principe het is bijna hetzelfde als die dingen die erop binnen. Maar die ben allemaal op een duizendste van een inch. En een inch is 12 centimeter. Dus, en deze die wij nog die ben allemaal op een duizendste van een millimeter. Dus die is volle cracker. En we zijn nu druk door het dwalen met een soort vermogensmeter voor de redens. Ja, dat is toch wel vrij interessant. We hebben al een prototype en die hebben ze maken op het TU in Delft. En nu zal ik bezieken dat ik daar nog een stuk wat setjes bij kan maken. Dit komt dan op een reden en tussen op een reden en chassis maar en dan komt de schoen daar bovenop. Dus we maken in een setje, die komt dan zo. En dan komt de schoen zo bovenop. Maak je dan in een setje en als je dan een keer proberen wil, dan vervangen we dit ding voor het originele potje voor deze. Nou ja, dan zoenen we wel zwaar, dus de kracht kunnen meten die wij leveren op het ijs, in de bocht vooral. En dan zoen je dus een schaatser die heel veel kracht levert, maar bijvoorbeeld weinig snelheid maakt. Of een schaatser die vooral heel weinig kracht levert, maar wel heel snel. Ik weet van mezelf, ik ben net een krachtmens, dus ik doe dat puur op schaatstechnisch gebied. En waarschijnlijk en de mindere rijders die zullen daar waarschijnlijk meer voordeel van hebben dan mezelf, maar dat maakt het dat het doet. Voor het relay kan het wel eens heel interessant worden. Ja. Ja, Sjenky, daar zitten we dan nou in de studio. We zitten naar die reportage te zien. En ik vreeg me dan af, met dat apparaat, we stoot dat makkest. Ja. Maar Sjenky Custom Parts, maar die eigen BV. Dan kies dus de boering om een duizendste van een millimeter. Die meten we dan, ja. Die kies daar meten, maar verneem je dat dan ook? Nou ja, dat verneem je, als je bijvoorbeeld, we meten dat dan, hè, en dat... dan rent hij steeds maar op van zoveel duizenden en dan is het wijzige mooi, als hij mooi geleidelijk verder rent, dan is het op zich wel goed. En soms dan zit er een hapering in. En ja, als dat een hapering is van 2-3 duizenden, dan verneem je wel. Want de ronding is ik op zoveel duizenden. En als je dan schuin ging in, dan kan je maar een deel van het mes van het iets uitkomen. En dat wil je net. Je wil zo vol mogelijk raakvlak hebben om zo vol mogelijk grip te houden. Dat is heel erg belangrijk. Dit is essentieel eigenlijk. Dit is heel belangrijk, ja. En dat is de enige die dat doet? Hoe bedoel je dat? Dat is de enige die dit soort apparaat maakt? Nou, in deze vorm ben ik de enige die maakt, ja. Maar die oren die zijn allemaal minder nauwkeurig. Ja, maar als het zo essentieel is, hoe kan het dan dat het de enigste is? Nou ja, wij zijn de enige Nederlands team, is de enige die dat ding die op deze manier meet. De oren ik weet van de oren dat het allemaal op de oude manier, hoe wij het voorheen ik ding. Ja, maar hoe short de concurrentie dan naar die? Maar die short ook in de weer met dat apparaat. Die denken, wat is dat voor apparaat? Ja, nou, maar ze zoeken mij net in de weer. De materiaalman, die zit er ook mee in de weer. Ik ben er net heel druk mee waande. Ik vertel hem wat hij doet met. Ja, dus zoals ik wil ook maar zeggen. Ja, en dan zet hij dat erin en dan proberen we dat. Oké, maar wist je hoe de concurrentie shot? Nou, dat je dus dit volle betere, modernere apparatuur, hè? Ja, waarschijnlijk hebben ze dan net helemaal niet gehad dat het volle cracker kan. Nee? Nou ja. Zo het net? Ja, ik denk het net dan. Oorzien ze er wel achteraan komt, denk ik. Maar goed, Elias Straathoff, die shot ik nou om Friesland. Die weet het nou. Ja, waarschijnlijk wel, ja. Nou ja, dan... maar het is wel de cape. Het is wat de cape, ja. Ik bij die. Ik gewoon bij mij. Dat ben je gewoon een handelaar. Ja. Auto's, meetapparatuur, de verkeert gewoon alles. Ja, in principe wel, ja. Ja. Hey, dat is nou een eigen bedrijf. Dit heeft ik nedig eigenlijk, naast die werk eigenlijk, als raidreader. Dat vind ik noffelijk. Ik heb het net... Financieel gezien zoek ik het net nodig hebben. Nee, maar gewoon een stukje aanleiding. Ja, nee, ik heb het wel echt nodig om... ik vind het gewoon heel fijn als ik na een training daar even 12 hoekers bezig wezen kan en dan weer naar de volgende training in. Dan heb ik gewoon echt wel even een stukje ontspanning en dan is mijn hollen gewoon weer even leeg. En dan, waarom is dat zo fijn dan? Is het toch een soort stress misschien? Thuis hoef ik net de hele dag met schaatsen bezig te wezen. En dan als ik op de ijsbaan ben, dan ben ik met schaatsen bezig. Of als ik aan het krachttrainen ben, dan ben ik daar puur mee bezig. Maar... net als ik thuis ben, dan ben ik er eigenlijk net heel bot mee bezig. Het zou echt saai wezen, als hij een hele leven alleen nog maar besteedt uit raidrieden. Ja, dat denk ik wel, ja. Ik denk dat je dan op een gegeven moment een gek in de kop wordt. Ja. Hey, maar nog even bij die meetapparatuur, was er dan letter na die carrière als reader, was er direct met trok in of net? Nou, dat weet ik nog net. Dat zie ik dan wel weer. Daar ben ik helemaal net mee bezig. Ik leef dij per dij en wat er daarna helemaal komt, dat zien we dan wel weer. Ja, hè? Want ook je denkt dat vakantie, hè? Zo, nou, ja, net heel vaak. Ik kom correct, ja, ik kies misschien wel zien. Ik ben heel bruin. Ik kom correct van Mallorca hoor. Ja. Ik zei, ik kies ook even vakantie. Dus ik ging net op vakantie. Ik het hele jaar is vakantie, hè?
Oh, dat is het. Ja. Nee, maar ja, goed, hij is wel gewoon die rieten natuurlijk. Ja, nee, zeker, maar ben je wel Maar volop. gewoon eens een keer lekker lui op het stroom. Nee, dat is er bij mij net bij. Dan Nee. kun je net stilzitten. Nee. Er was altijd wat om handen. Ik ben altijd wel echt bezig met mij iets bezig geweest. Ja, precies. Hey, en Hesto, want we zitten hier nu in een studio. Een vrij grote lege ruimte. Do en ik. En alleen nog wat camera's. Heeft het wel eens vaker dingen? Moest ze een interview doen? Nou, net heel vaak, maar wel, ik heb het wel eens bij mijn thuisding dat ze dat van NOS ik bij me thuis kwam en dan denk ik, het is maar een interview van bijna een uur lang. Ik zei op deze manier. Een uur lang. Ja. Vies dat wat? Vies dat Nou leuk? ja, dat jij erbij, hè? Het jet erbij. Het leven van een topsporter, jij dat er al je bij. Ja. Ja. Maar vies het spannend? Of vies het net leuk? Nee, of? nee, ik vind het wel leuk om te doen en als het wel gebeurt is het wel gebeurd, hè? Ja. Nou ja, ik vind het wel een beetje spannend. Ja? Ja, ik dacht eerst, want ja, Sjenky, dan ben je natuurlijk net een man van de echte anekdotes. Nee, ik ben net praten natuurlijk. Dat ben je- Ja, nou ja, dus ik maar denk- jelle vol meidje, hè? Ja, ik denk, hoe komt dit al hier? want heeft ook mediatraining hoor, of niet? Nou, heel vroeg wel eens. Dus toen ik denk 18 of zo, maar nou de les die net meer. Nee. Maar wat leer je dan op zo'n mediatraining? Wat is de eerste of de belangrijkste les die ze daar mee doen? Hè? Wist je het nog? Nou ja, dat je ze gewoon altijd fatsoenlijk met de behandeling natuurlijk. En, Inderdaad, ja. en dat je gewoon, dus ja, als je iets vertellen wil, dat je je eigen verhaal vertellen wil. En dat je er niet in de moeilijk is met litten. Dat is het belangrijkste. Ja. En net iets mee, kom maar met anekdotes en met volzin. En, Nee. dat is al je net, Nee. heeft niet net verteld. Hebben ze mij net verteld, nee. Oké. Nou, we slaan nu er wat doorheen, hè? Door Ja. dit jaloek, Sjenky. Hey, Kisto die nog herinneren de allereerste keer op een ijsbaan? Op het ijs? Nou, dat is natuurlijk al Moskou-Lien, maar ik denk dat ik om bij 8 uur weer denk ik, en of zo misschien wel. Dus gewoon in de band op natuurijsbaan en daar wil ik iedereen schaatsen, dus ik wil ook schaatsen en samen met mijn mem en dan probeer het schaatsen te leren. Ik weet wel, ik wil absoluut net achter een stoel. Ik weet niet waarom, maar... Je moest net achter een stoel? Nee, ik dacht dat ik het gewoon samen met iemand even koer. En? Nou ja, dat slagen natuurlijk net, maar een paar dagen goed oefening is me wel lukt. Ja, nou, we hebben die ouders, want we hebben bij die ouders thuis geweest, hebben ik even vragen naar die allereerste avonturen op het ijs, natuurijs. Oké. Mijn broertje heette Sing Ting, ja. En die had hem van mijn opa. Mijn opa heette Sing Ting dus. Volbloed Chinees, ja. Omdat mijn broertje overleed met 18-jarige leeftijd. En toen zei hij, nou, dan doen we die naam, zetten door. Ja. En alleen zijn naam hebben we doorgezet. Dus mijn broertje heette Sing Ting. En ze noemden hem altijd Sinky hier in Bandaga. En zodoende heette hij ook Sinky, ja. Ja, het is begonnen met jou. Schaatsen. Ja, daar heb ik nog wel een foto. Schaatsen Daar heb ik nog wel een foto van. op een ijsbaan hier. Hij zou schaatsen. Nou, hij wou niet achter een stoel. Wou er niet, vond er niks. Ja, Dus met ja. Mem aan de hand. En Mem de hele tijd oefenen. En het was etenstijd. Ja. Jij bent naar huis gaan om het eten klaar te maken. En hij is op de ijsbaan blijven. Ja, hij was een troszetter. Want dat was toen hij eerst een shorttrack begon, toen dachten wij van, oh, dit Vallen. wat we met, want het wie meer vallen dan dat hij schaatste. Toen hij eindelijk een beetje kon schaatsen, was disqualificaties. Ja. Het een en het andere, allemaal drama's. Hij had echt wel tot zijn 14e en 15e, 16e, dat wie die gewoon zo driest. Dan dacht hij gewoon dat hij het Wester heen kon. Ja. Maar ja, dat kan natuurlijk net. Hij werd En- ook gedisqualificeerd op roekeloos rijgedrag. Ja. Roekeloos rijgedrag. Gewoon de dwars erheen. In plaats van eromheen, de doorheen. Ja. Ja. En de sportman van het jaar, Sjenky Knecht. Ik vond het toch wel heel bijzonder. Dat zoveel mensen dat toch waarderen. Het is toch maar een klein sportje voor ons in Nederland dan. En voor hem, ja, dat had hem toch wel, dat kon ik wel zien toen hij wat moest zeggen, ja. Dat had hem wel aangrepen, ja. Maar ja, ik vind hem altijd nog gewoon dezelfde zinken. Ja. Ik vind hem helemaal net dat hij echt oors is of... Nee. Nee, en dat wil hij zelf ik net. Hij is gewoon, ja, Sjenky. Ja. En hij doet gewoon zijn zegje en dat is het, ja. Als hij van een wedstrijd komt en Dan hij hoor het je goed, niks. en hij het goed schaatst en ik zie gewoon een die letter of zo. En dan zeg ik, nou maar gefeliciteerd, dat hartstikke goed. Ja, oké, hoi. Ja, oké. Wist een beetje stug? Nee, dat valt mij wel vrij flexibel, ja. Ja? Ja. Oké. Maar van roekeloos rijgedrag, ja, dan ken je die verhaal natuurlijk wel van die huid. En die vindt het echt mooi om te vertellen, denk ik, hè? Ja, nee, zeker. Maar ik snap dat ik wel een beetje natuurlijk. Hè. Maar ik zeg altijd maar zeggen, ik ben vroeger hier wel heel veel disqualificaties en zo natuurlijk tijdens wedstrijden in de juniorenperiode wel. Maar daar heb ik wel heel veel van geleerd.
Hè, nou weet ik wel wanneer iets net kan en wanneer ze ook. En dan zie je nou wel heel vaak bij shorttrackers dat ze eigenlijk wat te bang zijn. Hè? Dat is ook wel de jeugd in Nederland. Ja, ze willen geen fouten maken. Maar in die periode dat ik heel veel fouten maakte, heb ik wel echt ontzettend veel van geleerd. En er werd toch ik nou wel soms denken van denken dat is eigenlijk net mogelijk. Ja, maar ja, bij uitstek deze sport moet je soms ook risico's nemen. Ja, nou precies. Ja. Als je geen risico's neemt, dan win je net. Nee, inderdaad. En ja, misschien vroeger wel eens wat te volle risico's nam, maar ik denk dat ik er nou alleen maar profijt van heb. Ja. Hey, bij wedstrijden zit natuurlijk heel vaak in het boeteloon. Heeft er ook een soort contact met die ouders? Nee, eigenlijk helemaal net. Net? Nee. Nee, wel met mijn vriendin, maar met mijn ouders eigenlijk totaal net. Totaal net? Nee. Maar 1 keer toch, om een auto te kepen? Ja. 1 keer gewoon een auto te kepen. Toen heeft hij bellen of was het nou ook een autokeepje of zo? Wat wie dat toen? Nee, die ging ik niet bellen. Toen heb ik gewoon een mailtje gestuurd van die in die auto stuurt dat te kepen. Ik denk dat ik hem die maar kepen, want die is net jong. Ja, hè? Dus toen heb ik vanuit China waar je een auto kocht. En een paar weken later toen heb ik mij tussen Christen en heb ik hem opbellen. Ja. Zeg je, maar net een heel soort contact dus maar die ouders. Nee. Als het in het boeteloon zit. Bewust net om gewoon om de focus te houden? Heb ik helemaal niet nodig. Nee. Ik heb niet prima zelf. Zo is het ook. Ja. Hey, en soms is het ook, soms is het ook een hele gevaarlijke sport, nevens mij. Ja, het is een sport met risico's, maar ja, alle sporten zijn gevaarlijk. Er kan wat gebeuren natuurlijk, maar ja, dus, maar ik kan me nog in je specifiek voorval herinneren natuurlijk, in februari. Ja, nee, met die. Ja, maar dat hier op elke wedstrijd gebeuren kan. Maar ja, dat gebeurde toen en dat is natuurlijk ontzettend jammer. Maar, Zullen we er eens even naar zien? Ja, show maar even. Hij wil de Brit Welburn inhalen in de ene laatste bocht. En ze verliezen allebei het evenwicht. Knecht gaat de boarding in en Welburn knalt er bovenop. En Knecht spartelt van de pijn. Daar gaat Knecht de brancard op nadat er al een infuus is aangebracht. Het is onduidelijk hoe het nou werkelijk met hem is. Ja, hoe is er uitkwam, Schenkie? Want treien brutsen ribben, een squor in de lever, interne kneuzings. Ja. Nou ja, op dat moment leek het allemaal heel ernstig, maar uiteindelijk... dat wie je toch eigenlijk, hè? Ja, ik ben wel een zware verwonding zelf, maar ja, uiteindelijk nadat ik thuis ben kwam, heb ik wel gewoon 3 weken echt niks ding. En dat liet ik ook wel, omdat die brustende ribben, daar hier toch wel de meeste pijn van. Die kneuzing, interne kneuzing, uiteindelijk verneem je er net zo heel bot van en dan leven het totaal eigenlijk helemaal net. Squor in de lever, daar verneemt ik niks van? Nee, ja, in principe verneem je er net zo vol van, als je maar gewoon rustig houden. En als 2 dagen later, dan is je weer bij het sportgala. Ja, nee, precies, ja. Maar een beetje oude dat heb je dan niet nodig, denk ik. Ik kan er dan wel weken binnen gaan zitten, maar daar ben je net gelukkig van, denk ik. Nee, maar van, het wie wel echt heel serieus. Ja, Wie je er wel bewust van? Dan moet je dus echt gewoon even op een remtraapje. Ja, nee, zeker. Dan moet je gewoon even echt rustig aan doen. En maar wat ik al zei, de ribbending was af wel op in dat je echt wel niks schong, man. De koers ik niks. Ik hoor eigenlijk niks, nee. En nee. wat nou, ben je nou weer helemaal hersteld? Ja, ik ben nog gewoon alweer 4 weken aan het trainen. Ja, want je bent alweer aan het trainen. Ja. En het seizoen begint pas eigenlijk september, oktober. Ja, precies. En we zijn ook correct mei. Je begint eigenlijk al heel april. Dan begin je maar. Heel april beginnen we alweer met trainen altijd. Ja, precies. En kiest er nog volle beter worden? Want dan ben je Europees kampioen, vorig jaar wereldkampioen. Kiest er nog altijd weer beter worden? Nou, ik denk wel dat ik altijd nog punten werk of kan verbeteren natuurlijk. Hè. Neem de belangrijkste. Nou ja, is zo mijn start zo altijd nog beter kennen. Dat is in principe wel jaren. Ik kreeg natuurlijk wel hele goede 1500 en ik wel hele goede 1000 meters. En soms is even een keer heel wisselvallig een goede 400 meter. Maar als ik weet dat als mijn start echt veel beter wordt, dan zoek ik op elke wedstrijd een hele goede 400 meter die te kennen. En voor toernooien is dat wel van belang. Ja, want natuurlijk, ik zit altijd te denken aan de Olympische Spelen. Want daar gaat het eigenlijk al jaar om, hè? Ja. Is dit dan ook weer een tussenier wat er nou aankomt? En is alles richten op Pyeongchang, Zuid-Korea? Nee, ik heb gewoon mijn pijl in de rug op het die wat komt hier. En in dit hier ben ik gewoon met nominaties voor de Olympische Spelen te zien. En dan ben ik gewoon een grote prijs, een EK en een WK. En daar hebben we ook gewoon best in. Gewoon EK's en WK's, dat viest ook gewoon nog altijd wel. Dat zijn de belangrijke toernooien. Ja, en de wereldbekers natuurlijk ook, maar daar ben je size van. Dus als je dan een keer minder hebt, dat is net een heel groot probleem. Ja, maar bijvoorbeeld een Sven Kramer, die had zoiets van, ik had zo vaak wereldkampioen geweest of Europees kampioen. Ik wil ook gewoon, ik ging alleen nog maar voor de Olympische titels. Ja, nee, maar ik denk dat het in de lange baansport ik ken. Maar als je bij ons bijvoorbeeld een wedstrijd net die vorm binnen of pieken, dan doe je echt totaal met mij en dan is er gewoon echt niks aan. Nee. Nou laat je een bril van me. Een Oculus-bril. Ja. En die kan ik opzetten, want dan kun je een beetje de ervaring eigenlijk opwan wat je mooi maatje als shorttrekker. Ja. Daar heeft ook een mooi werken. Ik ga er een mooi werken, ja precies. Dus vertel eventjes hoe het dan gaat.
Nou, hoe ze die beelden maakt zien? Ja? Ja, nou, dan zien een helm maken en dan ziet een stuk of, van mij zitten er 24 GoPro-camera's op die helm. Die is dus een 360 graden beeld maken op dat moment. En ja, daar hebben we dan een x-aantal rondjes mee schaatst. Ja. En dat hebben ze voor de rest uitwerkt. En dan stoot je dan die bril op zes, dan kerst Zal ik eens zien? Of het een beetje slagert? ja. Nou ken ik nevens mij. En dan ken ik nou... Dit is een jongen uit Israël. Ja, zeker. Die jongen die traint altijd met mij. En Do riest mooi. Ja, is goed. Dus als het achterom schuurt, dan zoek ik er Do riest achter mij ergens. Ja. Nou nog niks. Ik zal nou naar de andere kant. Dit is een TIAF, zag ik. Ja. Even zien. En ik zit nou vlak. Dit is wel een prachtig... Zo dicht zit je er dus bovenop. Ja. En ik denk als nou ongeveer aan een keer achter die short, Ja. dan zal ik wel ergens lezen. Even zien. Zo, derde. Derde. Even heel kwaad. Ja. Dat is mooi achter mij. Ja. Hier. Hier nou even net, maar straks kom ik, als we aan de bocht erin gaan, dan zal ik er wel weer achterwijken. Hoe hut je het nou dan, Shanky? Dit gaat 60 in doeren. 60? Ja. Oh, ik ben ook op erin, zag ik Ja. wel. Potverdikke me, ik word er duizelig van, jongens. Ik ga nou woon Ja, dat is de eerste die online kwam. en Ja. dan komt er een tweede jongen. Ja, dit is een relay, hè? Dit is de relay. Ja, dit is een relay. Ik zou Daan zeker, Daan Breusma. Nee, dat is iets zak de laat voor, hoor. Dit zag ik te laat. Ja. God, maar ik moet helemaal zitten, maar ik ben er helemaal duizelig van. Ja. Maar het gaat ongeveer 60 kilometer in het... Ja, op volle snelheid wel, ja. Ja. Maar hier eigenlijk helemaal niks, jongen. Nee, Toch, eigenlijk, dit is meer gewoon voor de leuk. Ja, die wilden gewoon toen gewoon maken. Hè. Dat was toen de bedoeling dat er een stentie kwam bij een wereldbekerwedstrijd in Nederland. En dat dan de meesten een beetje konden ervaren wat een shorttrekker beleeft tijdens zijn rondes. Ja. Ja. En dit is jou het wel echt een goed beeld. In principe wel, ja. Als je dingen opzet, dan kan je wel aardig zien hoe het ongeveer in zijn werk gaat. Ja. Ja. Nou werd ik duizelig. Wist ik duizelig van al die Tijdens de rotjes? race? Ja. Nee. Maar als ik dat ding op, dan word ik duizelig. Ja? Ja. Ja. Hey, er zit natuurlijk heel vaak in het boetlon. Hij heeft een liedje gekregen, hè? Een famke. Ja. Nog een maand. Ja, precies. Ja, ik mis je haar dan echt, als je als mensen vaak in het boetlon zitten. Nou ja, van tevoren wist je natuurlijk dat je daar maar te meidzoen krijgt. Dus ja, je bent er ook een beetje op ingesteld. En het is eigenlijk nooit langer dan 12 hele weken. Hè? En dus ja, dat ben periode, dat is gewoon wel goed overbruggen. En, Maar ben je zelf ook verloren trouwens? nou ja, ik vind zelf net, maar hoor, meestal is wel van, ik ben wel volwassen geworden en weet ik veel allemaal wat. Maar ik feel dat zelf net, maar orenmeesten die zullen dat waarschijnlijk wel. Ja. Nou, misschien is het wel zo. Ja, misschien wel. Ja, je weet het net, hè? Je weet het nooit. Nee. Nou ja. Hey Shanky, ik wens je daar een heel soort succes, want we hebben u prima erin slaan, hè? Oh, dat komt hartstikke mooi. Ja, toch? Het zit er alweer op. En jij horen praten met Shanky Knecht. Ik wil daar een heel soort succes wensen voor het takomseizoen. Ja, En laat ons weer eens juichen. ja, zeker. Ik zal mijn best doen. Oké, dankjewel Shanky. En Safir, dit is Bean Sports Ien op Ien. Ik zou zeggen van nou nog een hele gezellige dag. Our planet may be home to 30 million different kinds of animals. Each individual locked in his own lifelong fight for survival. And deep down in the wilderness of Africa lives the King of Congo. His Royal Highness will do his last prediction. A game with nothing at stake. Cambuur Excelsior. Je kent geen speler van Excelsior. Cambuur gaat winnen 1-0. Doelpunt van Sandor van der Heijden.